wil met jullie een soort van nostalgietrip maken langs mijn en hopelijk ook jullie humorhelden van vroeger en van nu. En en passant ga ik jullie een beetje een kijkje geven in de interne keuken van de Vlaamse comedywereld. Dat ben ik in 1981. André van Duin, die was zijn carrière begonnen als bandparodist. Gaston in het Antwerps, Leo in het Antwerps Gens, zo'n beetje door elkaar. Romain de Koning in het Gens, in Brugge aan je Willy Lustenhouwer. Pakske vol met stro was tot dan toe zijn grootste hit. En toen dat liedje in 1979 uitkwam, stond heel katholiek Vlaanderen op haar achterste poten. Categorie 1, de slapstick-komieken. Categorie 2, de Franse filmkomieken uit de jaren 60. Categorie 3 is één iemand. Danny Kay. Amai, dat lijkt stinkt. Het is 44 voor Christus, inspecteur. Iedereen stinkt. Ik ga jullie 10 begintunes laten horen. Wat is stand-up comedy? Heel simpel, dat is de puurste vorm van humor op een podium. Het feit dat een weekblad als Humo een wedstrijd voor stand-up comedy organiseert, was het bewijs dat er eigenlijk wel een voedingsbodem was voor stand-up comedy. Ik ben op zoek gegaan naar een café waar ik dat ook zou kunnen doen. Waar ik een comedyclub zou kunnen starten. En ik ben terechtgekomen in café Le Bal Infernal. Wim Helsen bijvoorbeeld. Toen nog met het duo Vrolijk België. Raf Koppes is ook geweest. Bert Kruismans, de man van Meldert. Toen nog zonder snor en sik. We hebben voor etende mensen gespeeld. Ik kan u zeggen, dat is niet ideaal. Als u een mond vol eten zit, kun je niet lachen. Allee, je kunt het wel, maar het is niet tof voor de mensen voor u. Ik neem op en ik krijg iemand aan de lijn met een zwaar Antwerps accent. Die zegt van, hallo, ik zit een Alex. Een jonge gast, kalend, met een trage, lijzige stem. Die zei, hallo, ik zit de Philippe Gijbels. Café Het Hemelrijk. Een beetje bekend geworden door een optreden van een andere komiek, zijnde Conor Rousseau.